Jan de Nieuwelaar, had je dit begin mei durven dromen dat je hier met de drie kleuren zou staan? Ja, zeker niet. Ja, toen was ik juist weer beginnen trainen en de conditie zat wel redelijk ver toen. Maar de laatste weken, als je Luno bekijkt, rij je een top 5 tussen de elite, vandaag 7e. Dat is toch adelblieuw om naar huis te schrijven? Ja, als het parcours me ligt en de weersomstandigheden, dan lukt het me wel aardig. Ik vind niet dat ik slecht bezig ben, maar het zijn vooral een beetje de andere parcoursen en vooral het begin van het seizoen die een beetje tegenstegen. Vond je dan vandaag een parcours naar je gading? Ja, zeker. Het parcours lag me helemaal, het was echt iets voor mij, dus dat gaf me zeker veel vertrouwen voor de wedstrijd al. Ik was eigenlijk redelijk op mijn gemak. Zo is dat best gegaan. Hoe neem je die wedstrijd, of hoe pak je die wedstrijd aan? Want Patrick Gaudie was al redelijk snel de pist in. Ja, in de start heb ik direct lek gereden. Toen was het natuurlijk, moest ik me kalm houden. Het was toch wel even verschieten, want het was al direct na de startstrook stond ik al lek. En ik had toch veel kracht verloren tegen ik aan de post was. En plaatsen ook, dus dat deed wel even zeer, maar ik heb dan zo snel mogelijk mijn tempo gezocht, want ik wist dat ik mijn eigen tempo neem in de modder, dat niet slecht zou uitkomen. En dan reed je samen met Vincent Bestaans. Heb je hem proberen de laatste ronde er nog af te rijden, of heb je echt gespeculeerd op je spurt? Ja, ik heb echt gespeculeerd op het laatste, want ik was een beetje bang om kramp te krijgen, zodat ik ging stilstaan even. En ik dacht, ik blijf er gewoon bij tot aan de laatste strook. En dan vechten we het zelf al uit. Het was echt, om het nu cru te stellen, de spurt van de stervende zwanen. Ja. Maar het ging wel nog vooruit. Hè. Maar ja, het heeft veel zeer. En die loopstroken ervoor maken al dat je benen helemaal kapot zitten. Dus, en dan moet je naar die filo springen en zo snel mogelijk in die pedalen die vol zitten met modder. En het was nog even, het was eigenlijk nog moeilijk. En nu? Je hebt een paar weken geleden gezegd dat je een stapje wilde terugzetten. Ga je nu dat stapje niet willen vooruitzetten? Ik wou vooral eigenlijk een paar aanpassingen doen naar mezelf toe. Dat ik iets speelser aanpak, dat is toch iets beter voor mij. Dat is een beetje het belangrijkste. Ik denk dat we zo wel een keer kunnen praten met de ploeg. Misschien een paar kleine aanpassingen doen aan het contract of zo, waardoor dat me veel beter voel. En ik denk dat dat veel kan uitmaken. En nu genieten? Ja, even toch genieten, want het is een heel, heel zwaar seizoen geweest. Mentaal ook, fysiek ook. En het is wel tof dat ik deze trui mag dragen. Dank u wel.